De uitbreiding van CBS De Sprankeling in Den Wald is klaar. Op een feestelijk moment ontbleten de oudste en de jongste leerling te jaren het nieuwe pad van de squallen. Ik heb een touwtje gelokt en toen voel een vlag naar onderen. 3, 2, 1, go! En het koortje gaat los. En het andere, nou, dan gaan we gewoon aan de doek trekken, jongens. Trek, applaus! Het zijn 4 lokalen en 2 kantoorruimtes beneden. En we hebben 3 lokalen nu bezet met kleuters en met bovenbouwleerlingen. En na de zomervakantie gaat de groep die nu nog in het technieklokaal zit ook in een nieuwe ruimte. Als je dit niet weet, dan denk je dat dat gewoon vanaf het begin zo gestaan heeft. En dat vind ik ongelooflijk knap. Het was al een parel van de omgeving, maar met de nieuwbouw erbij, ja, echt heel erg mooi geworden. Dik tevreden. Met tanken aan de uitbreiding kwam er een eind aan jaren van romtegebrek, waarin zelfs de kantine tjinst die als klassenlokaal. Ek Else en Ilse kregen de les. Nou zitten ze al 3 weken in een echt lokaal en dat wie eerst wel even wennen. Ik zou eerst al naar dier door te herinneren van de kantine, maar ik wie een beetje vergeten van waar we erin moesten. Nou, ik vind het wel heel mooi aan. Ik vind het wel leuk omdat, ja, het is gewoon naai en er zit net iedereen in. Wat mooi weer. De squallen denkt mij de nieuwe lokaal wel een skofke voor u te kennen. De komende jaren verwachten we ook dat ons leerlingenaantal blijft wat we nu jaarlijks hebben. Dus het speellokaal kan ook weer echt speellokaal worden. Het technieklokaal kan weer echt technieklokaal worden. We kunnen zeker vooruit. Ja, absoluut.